Nederlandse favoriete zonen zijn 17 oktober om 7:15 te zien in Schouwburg Venray. De uiterst getalenteerde en virtuoze cast, zowel op muzikaal als vocaal gebied, brengt op authentieke wijze het verhaal en de muziek van de Dubliners. De show staat garant voor een heerlijke avond meezingen met grote hits als The Wild Rover, Dirty Old Town, Whiskey in the Jar en Seven Drunk Nights. De show is naast een eerbetoon aan de Dubliners ook een mooi saluut aan de rijke Ierse muzikale traditie en historie. Dit jaar zal het Oktoberfest plaatsvinden op de Grote Markt in het centrum van Venray. Diverse artiesten, und aber natürlich Duitsstalige muziek, zullen te horen zijn. Het Oktoberfest is voor iedereen toegankelijk, met of zonder lederhozen of dirndl. Zaterdag 27 en zondag 28 oktober is iedereen van harte welkom om te komen genieten van gezelligheid en een goed gevulde pul. Zijn vorige programma Raaklijn werd jubelend ontvangen door pers en publiek. Buitengewoon geestig, zei de Volkskrant. Hij was de winnaar van Nederlands Hoop 2017, de prijs voor de cabaretier met het grootste toekomstperspectief. Alles is volstrekt nozel, navolgbaar en benullig. Zaterdag 13 oktober om 8 uur staat de cabaretier met zijn try-out voorstelling in Schouwburg Venray. Op zaterdag 3 november dan vieren wij het 100-jarig bestaan van muziekvereniging SMT uit Oostrum. En dat vraagt natuurlijk om een feestje. En dat noemen wij magnifiek, want dat gaat het ook zeker worden. Een magnifieke avond waarin wij verschillende vormen van cultuur samen gaan brengen. We gaan een wervelende show neerzetten hier in de evenementenhal die een lust zal zijn, niet alleen voor het oor, maar ook voor het oog. Er zijn Afrikaanse dansers, er zijn bagpipers, er is vuur, er is show. Het is echt een evenement waar je bij wil zijn. We hebben daarbij diverse artiesten. Natuurlijk zal er zang bij zijn, niet van de minste. Ik noem Lex Uiting. Hallo, dit is Lex Uiting. Zaterdag 3 november kom ik gans naar het zuiden om samen met SMT Oostrum er een magnifieke avond van te maken. Het wordt een geweldige avond waar van alles te doen is. Heel groot podium met 3 onderdelen waar steeds afwisselend artiesten optreden. Het eigen harmonieorkest natuurlijk, maar ook de slagwerkgroep die niet het traditionele werk laat horen, maar echt spectaculair iets naar voren brengt. Wie is dan? Hoi. En wij ontloken in de vroege nevels. De Venrayse actrice en zangeres Annemieke Ruiten brengt op zondag 14 oktober haar eerste solo-zangprogramma naar haar geboortestad. Mijn programma Oevers is een solo liedjesprogramma wat ik helemaal zelf heb gemaakt, bedacht. Niet zelf geschreven, ik zing covers. Er is 1 nummer speciaal voor mij geschreven door Boudewijn de Groot, wat ik heel bijzonder vind en heel speciaal ook. En je moet niet denken dat het nou een heel serieus programma is. Het heeft van alles wat. Het heeft serieuze nummers, gevoelige nummers, maar ook 2 heel grappige nummers. Dus er valt ook nog wat te lachen en dat is men meestal wel van mij gewend. Dus iedereen komt aan zijn trekken. Uiteindelijk kreeg ik de kans van Paul dat ik in Venray voor 200 man. Dus dat is ineens groot. Dus ik ben een bassist gaan zoeken om het iets meer breder te maken in de muziek. Want met alleen de gitaar is vrij klein en intiem. En de bassist maakt het wat breder, letterlijk en figuurlijk. En daardoor is het nu echt ook een theaterprogramma geworden. Ik zeg debardeur. Oh, bij ons heet dat Spencer. Ik kijk door het raam en ik doe het venster. Debardeur, Spencer, raam of venster. Dat is toch een groot verschil. Zingen op de plek waar je geboren en getogen bent is altijd iets speciaals. Meer dan ooit uit het hart met een gouden randje. Annemieke doet het veel plezier om op te treden in Venray. Als er iemand uit Venray komt, dan moet er komen kijken, vind ik. Dus ik zou zeggen, allemaal komen. Allemaal, allemaal. Vrijdag 12 en zaterdag 13 oktober is het weer tijd voor de 33e editie Zomerpop. De afsluiting van het festivalseizoen.
Het Zomaar Pop Festival wordt georganiseerd in en rondom gemeenschapshuis De Linde en jongerencentrum OJC Watjang te Oerlo. Een memorabele show die de extravagante artiesten natuurgetrouw vertolkt. Forever Amy is een overweldigende reis door de muziek en live optredens van Amy Winehouse. Het Siciliaanse jazz- en soulwonder Alba Plano wordt begeleid door de oorspronkelijke bandleden die de jazzdiva het best kenden. De show doet recht aan de grote invloed die Amy Winehouse op de muziekwereld heeft gehad. Een ontroerend eerbetoon aan een geweldige vrouw die haar ziel verkocht aan de muziek. Since I've come home, well, my body's been banged, and I may still change your head.